Goedenavond, het is eerste kerstdag, maandag 25 december. Dit is Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Nog even snel dat chocoladeijs of die gouden servetten halen, zodat het kerstdiner helemaal compleet is. Zeeuwen die hun laatste kerstspulletjes vergeten zijn, snelden vandaag nog langs de supermarkt voor de laatste boodschappen. Helemaal klaar voor het kerstfeest. Staat er nou op party, Rudolf? Rudolf, pas bij mijn karakter. Ja, maar wordt er een beetje gefeest met kerst? Ja, normaliter gesproken valt het bij mij redelijk tegen. Maar dit jaar heb ik in één keer de koorts te pakken of zo, lijkt het wel. Dus nu gaan we goed er tegenaan, ja. Wij gaan lekker gourmetten vanavond. Oh, heb jij daar ook zin in? Wat ga je allemaal eten dan? Wat ga je op het gourmetstel leggen? Koepencake. Cupcakes. Ja. We hebben entrecote vanavond. En morgen maken we koude schotels. We gaan open ophalen straks. En dan gaan we lekker gourmetten. Wat staat er op het menu? Nou, ik hoop meer dan dat erin zit, want het zijn alleen maar donuts. Iedereen maakt wat, dus iedereen doet zijn eigen dingetje. Salades, broodjes, gewoon echt een beetje de standaard dingen en de zoete dingen voor de kinderen. En dan is het tijd voor de cadeaus. Wat is volgens jou de echte kerstgedachte? Ja, op het moment zou ik zeggen vrede op aarde. Ja. Nou ja, dat we allemaal weer gezond 2024 in mogen gaan. En dat het een mooi jaar wordt. Zeg fijne dagen. Fijne dagen. Goedemiddag, Ria. Hoi. Kijk je zo mooi naar het boswandeling? Ja. Ja, mooi hè, Ria? Ja. Mooi in het bos. Zeg, luister eens, we gaan even een andere module opzetten van de kerst. Mooi sneeuw. Goed? Een witte kerst? Voor bewoners van Binnenhaven in Nieuw- en Sint-Joosland kan het. Dankzij een nieuw apparaat met de naam Kwiek. Speciaal voor ouderen met dementie. Dankzij geluid en beeld kunnen ze rustiger worden of juist wat alerter. Net wat er nodig is. Ja, het heeft een positief effect op de mensen. Je ziet ze genieten als je hem aanzet. Een glimlach of een gebaar met handen of soms een woord. Mevrouw Nieuwerstegen is 89 jaar en heeft dementie. En ze geniet zichtbaar van de winterse taferelen. Je hebt ook concerten en zelfs familie kunnen ook zelf een USB-stick maken om foto's erop te zetten, herinneringen van vroeger, om die samen opnieuw te beleven. Dus het is eigenlijk wel een mooie vorm van technologie, van zorgtechnologie. Ja, absoluut. Ja. Het is even wennen voor John de Jonge. Na jarenlang wethouder te zijn geweest in Vlissingen en na een sabbatical is hij sinds deze maand weer aan de slag als wethouder in buurgemeente Veren. Voor de lokale partij Hart voor Veren. Ik denk dat het wel op het juiste moment kwam. We hadden net weer 1,5 jaar reizen achter de boeg om de wereld weer te verkennen en na te denken, hoe ziet dan de rest eruit? Hè? Ik ben nog maar 61, dus helemaal geen idee om met pensioen te gaan. Dus dit kwam echt, het was de juiste vraag op het juiste moment. Dus ja, hier zit ik. En hoe voelt het? Geweldig. De jongen was in Vlissingen wethouder van Financiën en gaat hier in Veren onder meer toerisme, parkeren en ook milieu doen. Dat is even schakelen. Ik had deze week al overleg met de provincie over het stikstofdossier. Alleen vanuit mijn vorige functie had ik het dan over industrie en havens. En hier gaat het over de agrarische sector. Het vraagstuk lijkt hetzelfde, maar het is natuurlijk een compleet andere invalshoek die je dan tegenkomt. Ja, waarbij je een deel van je kenniservaring kunt meenemen, maar tegelijk ook heel snel moet nadenken en schakelen. Ja, wat betekent het nou voor ons hier als Veren, zo'n vraagstuk? Ja, en dat vind ik heel leuk om ook die nieuwe bril op te kunnen zetten en door die bril naar de situatie te kijken. Het is de bedoeling dat de jongen voor Hart voor Veren zeker wethouder blijft tot de volgende gemeenteraadsverkiezingen in 2026. Dit is de nieuwe kerststal in de Peters en Pauluskerk in Middelburg. De vorige was na ruim 50 jaar aan vervanging toe. Die kon breken, is ook gebroken. Textiele kleding was beschadigd, het weer zat erin, de mottengaten zaten erin. Dus het kon eigenlijk niet meer. Meulenbroek keek meteen in haar eigen collectie van 600 kerststallen. Maar toch zat daar geen geschikte kerstgroep bij. Deze had ik nog niet, maar die heb ik wel kunnen aanschaffen in een klooster. In een vitrine in de kerk is het ander deel van haar grote verzameling kerststallen tentoongesteld. En degenen die nu thuis staan, die komen volgend jaar hier in de vitrinekast.
Dat selecteer ik alvast uit en de rest blijft op zolder. Ieder jaar verandert het thema in de vitrine, maar het pronkstuk bij de ingang blijft hetzelfde. De oude figuren zijn inmiddels gerestaureerd, maar omdat het onduidelijk was of dit op tijd klaar zou zijn, nam Meulenbroek geen risico. Als dat niet op tijd was geweest, ja, een kerk, een katholieke kerk zonder kerststal, ja, dat kan niet. Het was allemaal niet het vrolijkste weer op deze kerstdag, want het front lag de hele tijd boven onze omgeving, met vaak regen en motregen en windkracht 4 tot 6 uit het westen tot zuidwesten. En die wind zal tijdelijk ook weer wat toenemen. Het was ook nevelig in de buurt van het front, bij de temperaturen tussen 10 graden aan zee en 12 graden in het binnenland. Vannacht is het ook nog regenachtig en eerst is er vrij veel wind, met windkracht 5 tot 7 en windstoten, maar later neemt de wind af en draait naar het westen. Het is onder de ochtend ook op de meeste plaatsen droog. Morgen is het wat vrolijker, met windkracht 3 tot 5 uit het westen, regelmatig enkele opklaringen en dus een beetje zon en de maximumtemperatuur rond 9 graden. Morgenavond is het droog en redelijk rustig. Woensdag is er windkracht 4 tot 6, uit zuid tot zuidwest. En in de nacht en ochtend valt er soms regen. De middag is wat droger, maar het is dan zwaar bewolkt. En daarna zijn donderdag en vrijdag 2 dagen met enkele flinke buien, met windvlagen en een paar kleine opklaringen. Tot zover het Zeeuwse nieuws van maandag 25 december. Later vanavond kunt u kijken naar de documentaire Het Pratende Schilderij en een meteoriet op Walcheren. Over de zoektocht van een onlangs overleden kunstenaar, William Verstraeten, naar 3 echte Van Goghs. En over het spraakmakende festival Nieuwe Muziek. De openingsfilms zijn het van onze Zeeuwse Documentaire Week. Ik wens u daarmee een hele fijne avond.